Hallo, leuk dat je kijkt. Vandaag ga ik ikan koning maken. Ikan, dat betekent vis. En koning is het geel, dus ik maak een gele vis. En ik heb het hier 500 gram Victoria bars in een stukje. En de peper en de 1 sriestengel. En heb ik hier ook 25 gram kunyit, een verse. En 4 kamirinoten. En de 3 stuks van de shallotjes. En 25 gram ook Laos. En de 15 gram asem. En heb ik ook de terrassi voor 6 gram. En dan zien we wel straks met de andere kruiden. Suiker en zout erbij. Oké, dat ga ik nu fijn maken. En zet ik in de stafmixer. Om dit makkelijk te malen, dan zet ik ook drie eetlepel olie. Zet ik in de wajan 1 visbouillon blokjes. En 1 theelepeltje zout. En een eetlepel suiker. Je moet even bakken tot het ruikt de kruiden helemaal goed. En dan gaan we straks mengen met water. Maar nu... Ruik het al zo lekker. En dan ik ga met het water, 350 milliliter water, doe ik hier. Omdat soms de kruiden nog steeds in de mixer, in de stafmixer. Dan kan ik hier gooien. En dan gaan we de vis ook in doen.
En hij moet helemaal koken. Tot de vis helemaal gaar. En het water ook ietsje minder. Omdat je moet even koken voor een paar minuten. Bij mensen die van de heet een beetje heet lekker vindt, dan kan je een beetje Spaanse peper erin doen. En ook een beetje chabi rabbit. En nu is het klaar. Mooi in de, op het bord. Maar als jullie denken dat het een beetje te heet is, dan kan ook zonder rabbit en nog meer peper. Dus kan gewoon zo. Ik zet gewoon daun kemangi, zeggen wij in Indonesië. En hier noemen wij basilicum. En dat is lekker om te eten.